Je moet er wat voor oor om het tweede kaartje vergeest te krijgen, want de regen stiet toch het hele gebouw. Ik stier van kaartjes voor LA The Voices. En dat is op zo'n maat, hoor je toch een beetje te weten. Hoe hebben ze er net besteld? Ik heb ze nog net besteld, nee. Ik had gehoord dat ik hier een half uur sta te wachten, dus dat duurt nog wel even. Wat ga je er wel voor oer? Ja, ik heb vakantie, hè, dus ik kan wat leiden. En wat besparren ze nou? Volgens mij iets van €120. Maar je kinderen dan ik flink wat besparjen. Het wachtje wordt wat ongenamer troch de waljekoeken en de poeienmolken. De stad Schouwburg wil maar de actie de kaartverkeer een boostje aan. Op zich merken we dat mensen steeds later bestellen, dus het gaat op zich niet zo heel erg slecht. Alleen vroeger bestelde men altijd aan het begin van het seizoen, dat doet men niet meer. En eigenlijk hebben we zoiets van we willen aandacht voor de tweede helft van het seizoen vragen. Dus op deze manier proberen we daar aandacht voor te krijgen en dat is redelijk geslaagd, moet ik eerlijk zeggen.